Heinrich Jacobs van Menenberg. Ik ben nu al 40 jaar hier. En ik kon nog een beetje omgekrap verdienen. Hij is wat hulle uitdeel. Hulle moet eintlik wel 'n skaam verdien. Pyntjie, hy is wat hulle uitgedeel het. Hoeveel mense bly nie in die Menenberg nie. Is disgusting. Ou mense, my neighbor van 75 wag nou nog vir 'n huis. Sy bly in een slaapkamer en 'n voorkamer en 'n toilet. Is disgusting. Klein jasies wat die neighbor nog op 'n klein ook. Hulle wil ook 'n stukkie van 'n jasie. Is om aan te bou nie. Wat nog te sê van my, dat in een slaap, een vertrek bly. Dat met my 2 seuns aan die huis bly en my man. Seuns wat groot is. Ons het eens ons eie privacy in ons eie huis nie. Hoe lang gaan ek nog so aan? Hoe lang moet ons nog so sappe? Hoe lang moet ons nog so wag? Is baie hartseer vir ons breinkalle mense. Want niemand kan vir ons help nie. Ons het al oral gehad. Nie eens die rent op ons kan vir ons help nie. Hulle die man hulle rent geld. Hoeveel rent betaal ek? R400. Waar lê die water? Waar lê die lig? En aan my pensioen. Waar lê die beer nog geld? Sê nou vir my, met wat geld kan ek winkel toe gaan, as ek nog moet vir die nog so. Is eintlik baie, ek kan nog een baie ontevrede. En net die tyd van die jaar, al hoor sy die DA-systeem. Maar sy ander tyd het sy nooit vir hulle gehoor nie, maar sy hoor vir hulle nou. Ek is nogal omgekrap. Ek is klaar met DA. Julle kan maar sê van my wat julle wil, julle kan dink van my wat julle wil. En ek is die enigste en hier kom achter my rug, wat vir julle gaat los. Zo, jullie is gewaarschuwd. Maar iemand ook wat is zijn, wat is de naam? Wat is een kraaien kan krijgen in je huis en zo. Eén slaapkamer, één toilet, één kophuis. Oké, nou kan ons, zei. Ja, als niet om mijn mensen story buiten zo, mevrouw niet zeggen, waar blijft mevrouw? Ik blijf 12 euro krijgen, of hier, niet eens maar 12 euro. In Menenberg? Nee, die Menenberg, ja. Menenberg, ja. Hoeveel jaren blijft mevrouw in Menenberg? Blijf nou zeker 20 jaar. 20 jaar. En van ik begin, ik opleid, ik al aanzoeken doen nou voor een grotere plek. Maar ik had er nooit zoveel gekomen om voor mij een grotere plek te geven. Wat is de conditie van je huis? Lijkt het op 4 slaapkamer, hoe groot is je huis? 1 slaapkamer, toilet en een kophuis. Het is geen slaapkamer, het is een voorkamer, een toilet en een kophuis. Wie blij allemaal in je huis? Als ik en mijn man, wij zien wat in de reisstoel zit en mijn dochter. En laten die kinders. En 1 vertrekhuis. Ja. En hoeveel jaar betaalt mevrouw nou rente? Talen die jaren erin. En zeker. Ja. Ja, daar mevrouw nooit ook geskipt hierin, Ik heb al geskipt, maar ik heb het zo aangegaan. Ja, een levensdier. Sorry? Ja, is een levensdier. Ja. En die kracht en die water, alles hij is. Ja. Het raakt niet hier in die spinsen. Nou zie je voor mij, nou voel mevrouw, als mevrouw zo zien, hulle geen title deeds weg voor mensen. Verstaan wat ik bedoel, mevrouw betaalt al jaren aan die huis. En als bij tijd dat mevrouw naar die huis weet op mevrouw zijn naam. Maar nog steeds op is zijn naam, nou iets niet hulle kan maken en doen nog steeds zoals hulle wil met mevrouw. Ja. En hoe voel mevrouw het hij? Hoe voel je? Ik voel je stangen, want ik stress op bij je huis. En ik kan het niet vatten, want ik voel dat die alles op een hoek in je huis en zo. En ik stress bij je. Wat van die community van Menenberg, hoe gaat het nou aan? Met de Menenberg, hoe zie je environment like in de Menenberg nou currently thans? Ik moet bang wees want ik heb die agterdier. Enige iets kan gebeuren. Als zoals die jongens, dan is het zo. Ik kan niet nou die dingen doen, want ik zie die financiën, ik zie die aan. Om nog achter die dieren te kopen aan te zetten. Ik wil niet verstaan, als je huis gebouwd zonder een achterdeur. Ja. Ja.
Daar moet een safety is het Dit daar. is groot safety, is die waterzaakvier, sien. Wat ze dat een brand komt van spoorhaven, paardenvoos. Maar dat moet nog altijd erin betalen. En nog steeds rent betalen, alle jaren. Ja. Ja, hij zat hier mevrouw. Hij zat hier voor uw oude. Dan nog misschien nog een vrouw wil zien. Misschien net mensen vragen van buiten wat die video kijkt. Misschien net om mensen bewust te maken wat richtig aangaan in de Middelburg. Goed wat hulle nie op die nuus Wat je op je nieuws ziet niet. Verstaan dat ze van hulle stiek oor se stories mos weg van die wêreld af. Ja. Zoals misschien een message wat we vooral wil zeggen voor die mensen buiten. Ja, ik voel bang en zo, want because mensen kan niet, mensen kan het zijn weet niet of het veilig of onveilig is en ja, is of zo niet. En soms mijn kind wat in die wieltjes zit, hij brengt soms vrienden daar zo en dat maakt ook voor mij. Dan is het zo, ik is oud en mijn man is ook oud en ons kan niet die dingen, zoals die jongens zo halen op en dan van ons blijft niet daar op de hoek. En soms dan, maar het kind wat dan helpen is maar daar en bij mij en zakelen weer uit, dan zeg ik, jullie kan niet een helpen. En dat is wij, die klinken is in de huis en ons kan niks doen, dus die jongens daar aan moeten helpen. En ik voel die actually safe en zo. Klinken is in de huis, ja. Oké, dank je mevrouw. Ik is Josephine Keizer. Ik wil maar net zeggen dat ja, voor ons de environment in Middelburg wat ons nou in is like ons leven vrees. Nummer 1 is onze youth kan niet eens match loopie, ze kan niet gaan visiten in die ronde met onze youth. Die youth kan niet naar de oma, de parents toe gaan in, naar de oma en opa's toe. En dan wordt hulle aangekijkt. En ja, die huizen wat ons in is. Ik blijf ook nou al in huis. En nou, ik blijf al nog meer dan 20 jaar. Ik heb 8 kinders en ik heb 8 kinders groot gemaakt. Een slaapkamerhuis, een slaapkamer, voorkamer en een kubhuis. Dus ik heb 3 vertrek in een toilet. Ik blijf in een kote derde verdieping blijf ik, rechtboven. So, ik wacht ook. Ik is op een waitinglist voor huis, 23 jaar is ik op een waitinglist. Maar alles heeft me, ik kan niks kaap in en uit de krijgen huis. Hij had mij al uitgezet uit die huis en ik heb weer ingetreden. Maar hier is huizen om ons gebouw verniet. En die mensen krijgen nog title deals voor hulle huizen. Which ons wat nog in huizen, in die huizen, in die councilhuizen blijft, wat wacht voor stukken goed voor title deals. Ons kan niet krijgen niet, because ons behoort nog aan die city. Ons moet niet betalen. Whatever wat verkeerd is in die huis, dan moet ons zelf recht maken. Hulle kom niet match uit die, hulle kom uit want hulle voel hulle uitkom. Of nou kom hulle reasonably uit. Nou wat het by-election is, nou kom hulle uit om die huise recht te maken. En ik denk het is unfair om zo aan te gaan. Because why? Als hulle nou uit die by-election klaar is en hulle is weg. En dan wat dan? Als het dus hetzelfde, onze dreinen, die elektriek, onze patten is vuil, onze dromen loop oor en elke veld wat open is, gooi die mensen hulle rubbish, because die vullers mensen komen wandelen om. 1 keer 'n week en 1 keer 'n week en het zit zo'n klomp vullers in jou dromen is loop oor. Zijn kleinkinders is loop, daar loop warms niet in die dromen, is germs en so meer as jy gaan kyk by die kliniek. Hoe vol is die kliniek waaroor? Omdat die kinders ziek raak van hierdie dreine wat so oorloop. Oral zit elke pad actually. Maar as die by-election klaar is, dan is die mense, as die weg. Kom hulle nie. Hulle kon nou vir die mense die title deals gee wat nou huise ek dink hulle bly nog 4 of 5 jaar in die huise. Maar hulle kry hulle title deals. Nou, waar is die mense soos my maale, wat jare bly in die huise? My oma is al dood, my auntie bly nou in die huise, maar as het ook nooit uitgegee vir hulle nie. So, hoe moet ons maak, ons betaal dan nou nog rent? Die huise vir ons, is die huise klaar betaal, baie lang al. Is die huise klaar betaal, maar ons wacht maar. En as die cancel so maak, dan moet ons ook so maak. Tot op die pensioners, hulle is te bang om te skip. Tot op die pensioens hulle moet betaal. Ja, en ek het maar nog kinders en my kinders is nog iets allemaal uit die huis uit. Ek sit nou nog met 5 kinders in my huis.
Een is dood. Ek sit nou nog met die ander 5. Die 2 is net uit die huis uit, maar die 5 bly nou nog saam met my in daardie huis, in daardie vertrek.